dat ik hier al wat meter achteruit houden. Dat... Ik ken nog wel een beetje ervan, maar nee, hij doet helemaal niks. Zorgcentrum Martenheim is een van de dupierren die van de morgen urenlang zonder water zit. Dat is vooral voor het keukenpersoneel dreig, want er zijn zo'n 60 mensen die het bezinnen willen matten. Nou, ik kwam hier om 8 uur en dan is mijn eerste ding, ik zet de afwasmachine aan, ik zou koffie zetten, even een vroeg bakje voor het personeel en nou, er was helemaal geen water. Nou ja, dan is die voeten dadelijk paniek, want iedereen kwam al onrennen van, oh, we hebben geen druk op een kraan. Ja, dan is het oors. Dat is in de koffiezeel is het oors, er zijn net volle mensen bij de koffie. Daar heb ik warme chocolademelk, een mooie slagroom van maken. En ja, je maakt je er wat van. Om 8 uur heen komen de eerste meldings binnen bij waterbedrijf Vitens. Al gauw wordt duidelijk dat het om een groot gebied gaat. Vanuit de hele Zuidwesthoek komen klachten. Het is lastig om de lekken te vinden. Je moet eerst zien waar het zit, dus je begint wat te proberen, wat te draaien hier en daar in het systeem. Dat, om toch weer wat de zicht erop te krijgen wat je exact wezen moet. Hier hebben we het geluk dat er een boer weer die was er vlakbij en die zei ik kreeg weer de voeten. Dus toen ben we daar maar op afgegaan en dat bleek te kloppen. Duidelijk wordt dat het eerste lek ontstaan is bij het Sjerregaast en een tweede in Driels. Na de gedachten binnen 12 lekkages in een kwartskofkwartier geen tafel. Een van beide zal wel spontaan werden, waarschijnlijk deze we hebben hier zien in het Sjerregaast. Maar toch dat je dan op een gegeven moment begint te schakelen, want ja, je moet wel proberen om de meesten van water te voorzien. En ik ken de best wat drukstoten best hebben of zit het maar in dat die oren direct uitgegaan is. Nou, we dachten zo van de morgen doos om nou, een oren van jagen en die stiert onder de doos en dan komt geen water uit de kraan. Dus die raapt niet onder van mam, geen water. Sinds het middagskoft is de steuring voorbij en het weer net de eerste keer in het Sjerregaast. Wij hier mijn hele leven al op het Sjerregaast en we hebben wel volle vaker mooi maken. Ja? Ik denk in mijn hele leven nog wel 10 keer.